wekkers, maar de zon die maakt me wakker. Hoi, ik ben Annie. Ik kom uit Sumpenveld en ik woon in Zusteren. Maar gelukkig huur je daar niks van. Ik ben een van de vele vrijwilligers die metwerken aan het passieverhaal. En de komende tijd sneur ik door de regio om kennis te maken met de lui die metwerken aan dit evenement. En vandaag ben ik onderweg naar de vertellers om met duin rond de dus te gaan zitten. Goeiedag Mirjam, fijn dat je er bent. Mag je nog een kopje koffie maken? Ja, dat mag. Ja? Graag, dank u. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik moet wel een suikertje nemen, hè, want dan Ja. moet zoete. Nou Mirjam, ik heb appelvlooi. Oh, dat is lekker. Lekker stukje erbij? Ja, ja. Wacht, dan zal ik hem even pakken. Nog even snijden. Dan pak ik even het bordje. Ja, dankjewel. Ja. Zo doen we het zo. Ik heb het wel even vastgepakt, maar anders kreeg ik hem niet rood. Dank u. Nou Mirjam, nogmaals van harte welkom. Dit is de schepen van Maaseik. Ja. Schepen, voor ons een onbekende term in Ja. Limburg. Zou je dat willen uitleggen wat het is? Eigenlijk is de schepen in België te vergelijken met een wethouder in Nederland. Hè? Ja, dus we zijn politiek verkozen en we hebben een aantal bevoegdheden. En bij mij zijn de bevoegdheden cultuur, musea, toerisme. Ik ben ook schepen van onze academie. Ja, we zitten hier in de Academie voor Kunsten in Maaseik. En ik ben ook schepen van feestelijkheden. Dus als er feestjes zijn, moet ik aanwezig zijn. Hè? Dat zeg ik altijd om te lachen. Dus en ja, dat is bijna een voltijdse job. Dus dat wij bezig zijn met het beleid in Maaseik en ons proberen initiatieven op te zetten en samen te werken met onze inwoners, met heel veel verenigingen. Dus een heel fijne taak om te doen. Kan ik me voorstellen dat dat een fulltime job is? Ja. Want dat is heel erg veel, hè? Ja. Maar ligt me ook heel erg leuk om Ja, te doen. ja. Je bent altijd tussen de mensen, hè? En het voordeel is, ik heb allemaal bevoegdheden waar je echt tussen de mensen staat. Hè, waar je echt samenwerkt met de verenigingen, leuke initiatieven probeert op te zetten. Hè. We hebben dit jaar in Maaseik de Harlindes en Gelindesfeesten. Dat wordt volledig gedragen door vrijwilligers. Dat is maar één keer in de 25 jaar, dus een hele uitdaging, maar heel toffe projecten om te doen. Mooi. En, ja. En wanneer is dat waar? De Harlindes en Gelindesfeesten die zijn op 18 en 15 september. Oh, dus dit jaar. Dit jaar nog. Dat is al 24 jaar geleden Ja, dat die de ja. laatste keer was. Ja, ja. Oh, wat mooi. Ja, dat Ja. is wel heel erg interessant. Mirjam, die passies. Ja, goh, mijn passies. Ik heb er wel een paar. Muziek, onder andere. Ik heb van jongs af aan ook altijd muziek gespeeld. Daarom vind ik het ook zo fijn dat een van mijn bevoegdheden ook de academie is hier. Hè. Ik speel zelf klarinet. Ik speel zelf nog met een harmonieorkest mee, hier in de buurt, in Roeteren. Ik ga heel graag op vakantie. Ik leer graag de wereld kennen. Ik ben niet iemand die in de zon gaat liggen, maar wel op zoektocht gaat naar mooie dingen, die cultuur wil opsnuiven. Ja, dat doe ik heel graag. Dus ben ik heel graag. En lezen. Ik ben een fanatieke lezer. En ook film. Ik hou van film. Dus heel veel dingen waar ik jammer genoeg, nu ik schepen ben, heel weinig tijd voor heb. Maar goed, probeer dat te onderhouden. Zeker het muziekspelen vind ik nog altijd belangrijk en probeer ik nog altijd wekelijks te doen. En welk instrument? Klarinet. Ja. Klarinet. Ja. Ah, mooi. Ook ooit een opleiding ingevolgd? Of, Ook aan de academie, ja. Dus ik Ja. heb als kind gewoon de academie gevolgd tot mijn 20ste. Ik denk als ik op mijn 11e begonnen, op mijn 20ste had ik eindelijk gedaan met de studie. En in België kun je een volledige traject doorlopen in het deeltijds kunstonderwijs. Dus dat heb ik wel gedaan, ja. En ik heb altijd met heel veel orkesten meegespeeld en zo, van alles. Harmonieorkest, symfonisch orkest, een blaasorkest, van alles heb ik gedaan. Van heel veel markten toe, Ja. dus. Wat mooi. Mirjam, het passieverhaal. Ja. Dat is eigenlijk wat dit interview ook voor is, om Ja. de mensen kennis te laten maken met diegene die meedoet aan het passieverhaal. Ja. Wat is de rol van dich in het passieverhaal?
Ja, ik ben een van de vertellers. Hè. We zijn met 3 vertellers. Hè. Dus mijn collega uit Echt-Zusteren en uit Zelfkant zullen verteller zijn. En ik zal dan vanuit België een van die rollen op mij nemen als verteller. En dat vindt ze heel erg leuk om te doen. Hij is meteen zo gaat van yes, ik nee. doe het. Nee, ik kon toch wel een beetje uit de lucht vallen toen ze mij de vraag stelde van ja, kunnen we eens vergaderen rond het passieverhaal? Want ik kende het ook eerst niet. Hè. Ik ben ook niet hier uit de buurt afkomstig. Maar ja, ik was wel nieuwsgierig en ik dacht eerst dat het ook te maken had met mijn functie als schepen. Ik dacht een soort van samenwerking en dat werd het ook. Maar uiteindelijk werd mij ook gevraagd om verteller te worden. En mijn collega uit Nederland en Duitsland, die waren dadelijk heel enthousiast. Ja, dat gaan we doen, dat moeten we doen. En toen keken die allemaal naar mij en dan had ik zoiets van, oei, ja, nee kan ik niet meer zeggen. Hè? Omdat bij mij was zo'n beetje, het probleem of de schrik om eraan mee te doen is, ja, dat gaat natuurlijk in het dialect door. Hè? En er wordt ons gevraagd om te vertellen in ons dialect. Maar ik ken het Mazijkers dialect niet. Dus als inwijkeling, ik versta dat wel en ik kan af en toe wel een zinnetje plaatsen, maar echt zo een verhaal brengen in het dialect is voor mij toch geen evidente en daar moet ik toch heel hard op gaan oefenen. En ik heb geluk dat ik mensen heb die mij daar heel goed bij helpen. We hebben zo'n koppel hier in Mazeik, Theo en Maddy, die hebben de grote Mazijker dictionaire geschreven. Zo 2 joekels die ik thuis in de kast heb staan, die ik ook regelmatig raadpleeg. Die hebben mij de teksten vertaald, die hebben mij dat ook mooi ingesproken op een dictafoon, zodat ik dat in mijn auto constant kan afspelen en de teksten hoor en het gevoel bij de tekst krijg. En nu gaan we nog oefenen op het spreken, zodat ik tegen 2 juli helemaal klaar ben en het verhaal in het Mazijkers dialect kan brengen. Hè. Ja, maar dat is een hele inspanning. Wanneer ik dat zo huur, is het enthousiasme al danig aangewakkerd. Ja, dat is ook. Als ik op iets ja zeg, dan wil ik het ook goed doen. Ja. Maar het is spannend. Ja, leuk. En je hebt dadelijk een vreemde taal erbij op het cv'tje. Ja, dat is zeker. Tuurlijk. Ja, hartstikke leuk. Mirjam, dankjewel voor het verhaal. Graag We gedaan. doen dat dadelijk in 3 leuk samenvatten met de andere 2 vertellers. En dat is 1 video weer naar de boot komt. Ah ja, dat is goed. Dankjewel. Ja. Zelfkant. Wie lang al? Ja, bouwenjaar. 1. november is het een jaar. Oké, en daarvoor? Dafür, ich muss sagen, ich fange jetzt ein Stück wieder an. Ich bin von der Ausbildung her Diplom-Theologe. Ich habe für die Kirche im Bistum Aachen gewirkt, Ja. Theologie in Bonn studiert, ein paar Jahre in der Schweiz gewirkt und dann zurückgekommen und dann hier sozusagen für die Pastoral. Und die letzten 8 Jahre war ich für das Personal von Bistum Aachen als Abteilungsleiter für alle Bestürch, Diakone, Pastoralreferent heißt das bei uns und der Gemeindereferenten, da war ich für zuständig. Okay, es Ja. war eine ganze Überstab da, war? Ja, ich muss auch sagen, ich habe ein Hobby, oder ich habe ein Hobby, Politik ist immer noch ein Hobby. Ich war 21 Jahre in der Kreistag und 12 Jahre Fraktionsvorsitzender da und von daher habe ich immer mit Politik zu tun gehabt. Okay, Und habe das selbst kein Vertreter bei der Kreis. en dat groeit me in Durg, of is dat het, ja, we hebben met zo gehad van, nou, dat ligt me echt het burgemeester werden. Nee, das ist bei uns so gewesen. Der Bürgermeister Herbert Korsten hat mich jetzt gefragt, hau ich irgendwie einen Kandidat, da muss ich ehrlich sagen, die haben aber nee gesagt. Hau, weiß ich nicht, was für eine Grund. Da habe ich mit Frau überlacht, wie sie mich gefragt haben, so geht Marke, Politik mag ich her. Ich tue noch hier jetzt für die Lüne selbst gar nicht. Ich bin auch hier und da in Vereine und von daher, ja, habe ich gesagt, ich mag es. Ich tue Er noch hier. woont nog in de Zelfkant. Ja, zeker, eine kleine Währing. Ja, mooi. Wat had er voor passies? Passies? Ik kan me voorstellen dat als burgemeester, ja, wenn ik dat huur, dan gaat er echt vuren. Hè? Maar wat zijn nu andere passies in uw leven? Erstens ist es die Familie. Mit Frau und Kenner natürlich. Ne? Ich bin ein Sportler. Ich habe sehr viel Fußball gespielt, auch sehr ruhig. Ich wurde erstens für Jahre, da war ich noch jetzt jünger, auch
als met een Beruf maken. Dat heb ik een ganze tijd gemaakt. Ich singe gern, ich singe in der Kirchenchor bei uns. Das ist auch eine Passion. Ich kann zwar keine Noten, aber singen tue ich trotzdem gern. Ja, und ansonsten mich engagiere. Das ist einfach meine Passion für die Angelü. Schön. Zingen. Ja. En de verteller. Doe je er ook een stukje zingen in het paspoort? Nee, dat boek ik niet. Dat boek ik niet. Nee? Nee, dat kan de koor geloof ik beter wie ik. Oh, dat zou ook wel leuk zijn, hoor. Ja. Maar even over naar het passieverhaal. Wie is er daarbij gekomen om daar mee te doen? Ja, dat heeft aangevangen. We hebben ja, de Bas heeft het even gezegd, we hebben middel aangebracht bij Interreg, bij de Euregio Maas Rhein-Nord. Dat was geloof ik, de eerste of tweede Sitzung die ich hou. Und da stung das an, habe ich das mir ein bisschen gelesen. Und da ging es darum, das Geld zu kriegen, dafür, dass das auch wie auf den Weg kommt. Und so bin ich da dran gekommen. Und dann haben wir, glaube ich, uns zwischendurch eine Videokonferenz gehabt. Und da ging es auch darum, ja, wer kann Geld machen? Und dann hoor ich, ja, wir brauchen noch einen Verteller. Wir brauchen einen, der auch platt kann. Da bei mir in Hus, ich kenne von die Amtsleiter, der das kann, blieb es mal bei mich. Ich mag es hier und das ist auch allen aus Dialekt übersetzt worden, das ist fertig, freue ich mich auch drauf. Ja. Oh, maar dat hoeft dan niet in Duits te doen. Nee, ich mag den Plan, in Dialekt, ja. Oh, dat is heel erg mooi. Ja. Ja, want er komen ontzettend veel dialecten bij elkaar. Ja, denke ich auch. Das Ja. wird schön. Ja. Heel erg veel. Ja, dat is nou het mooie ervan. Ja. En dan dat stukje van de Euregio, zowel Duitsland als België, Ja. als Nederland. Ja. Hadden er vaker van die samenwerkingen in de Euregio? Also ich bin ja jetzt wirklich neu, also ich kann da noch nichts drüber. Es geht auf jeden Fall so, dass ich habe Kontakt mit Jos Hessels. Wir kicken das mal gut und Gespräch sind auch an Wörlsakes, zum Beispiel, was Euregio jetzt betrifft, haben wir auch mit Masaik noch uns. Echt Süstere ist ja all, Sittersloh, Region, auf Stadt, auf Gemeinde, Masaik auch. Und wir wären das hoffentlich nächstes Jahr. Also da wollen wir schon beginnen wirken. Ja. Und das tue ich mit Beekdalen und auch mit Sittert auch. Ja. Ja, dat is heel erg mooi om Ja. dat inderdaad samen te doen. Hè? Ja. En ja, we weten misschien in de toekomst passief vooral in Duitsland, hè, van de Euregio. Weet ik niet. Giet dat gaat sowieso passief verhaal. Giet dat ook in Duitsland? Ja, da muss man ja weit fahren. Das ist dann in Oberammergau. Ne? Also Aber das sonst- wird wel gedaan. Ja, ja, sehr komm. Ja, aber das ist ja sehr groß, das ist ja sehr traditionell. Das haben wir ja bei uns nicht. Ja, we weten misschien in de toekomst, maar. Ja, ich denke, das ist hier gut abgeworfen, das kann man hier gut machen. Da braucht es viel Manpower, Womanpower für und die ist hier so hier geblieben. Ja, Is goed. dat is hij. Ja, Ja. hartstikke leuk. Ben er goed vertellen bij het passief. Heb je de tekst trouwens al gekregen? Den Text habe ich gekriegt auf Niederlands, den habe ich nur übersetzen lassen, auf Dialekt. Ja. Ja, und dann trage ich dann wieder an die Stelle, wo es. Ik kan er vuurlezen van. Ja, Of genau. moest je dat, Nee, moet man nicht notwendig leren. Nee, dat boek Nee, van- nee, dat is vuurlezen. Ja. En dat zijn bepaalde stukken. Ja. Het is niet zo dat hier bijvoorbeeld 4 zinnen staat en dan zit er wethouder van echte zuster een aantal zingen. Het zijn echt blokken. Ja, ich habe einen Blog und dann geht es wieder und dann hat der Nordse wieder einen Blog. Also, Oh, dat zijn echt ja, blokken. ja, Ja, schön. Ik ben heel erg benieuwd. ja. Het zal heel erg mooi werden. Toch, Met ik- name, ja, vind ik die uitdaging is inderdaad allemaal die dialecten door elkaar. Ja. Ich finde es total spannend, auch, weil es auch ein Stück ist, wo wir sehen, dass wir, dass wir auch verbunden sind. Wir Ja. leben wirklich, ich sage mal, ich habe Erwes noch gesagt, wenn ich irgendwo hinkomme, egal wo in Deutschland, egal wo, wenn die Leute sagen, wo kommen sie denn her? Dann wurde uns gesagt, ja, Aachen, Heinsberg. Ja, Heinsberg kennt man nur durch Corona natürlich. Früher auch nicht. Und da sage ich, nee, wir kommen aus der Selbstkant oder der Tacht von Europa. Das ist so, wo ich sage, das ist mich wichtig. Ne? Und ich denke auch, dass wir das hier gut leben, die Euregio. Ja, Ich freue mich darauf. Ja, het is een supermooi initiatief. En ja, ik vind het ook hartstikke leuk dat er inderdaad zoveel lui metwerken. Ich meine, mich hätte natürlich auch noch angesprochen, weil ich als Theologe und Passion spiele oder Passion überhaupt. Ja, ist ja, natürlich auch dat noch zit er fein natuurlijk sagen. in. Ja, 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 schön. ja. Maar ik geloof, we moeten stoppen. Ik kunt nog wel een stond met ik door. Kan Ja, wir können uns ja gleich noch dort treffen. Ja, Kunnen we we verdoen nog even weer. Met de camera's uitsturen. Ja, het is gewoon hartstikke interessant. Ja. Ik wil je heel erg bedanken
Ja. Ich kijk er gerne uit. Wanneer ik hier vertel, ik zelf zing met in het passiekoor. Ah, schön. Höre ich auch gut? Ik denk het niet. Ik denk het niet. Er zijn toch wel een paar stemmen bij waar ik zo get van hand van, oh wow. Maar dat maakt niet uit. Schön, ich freue Alles mich bij drauf. elkaar Ja. kunt dat allemaal wel goed. Ja. Nou, ik wil je Prima. hartelijk bedanken voor dit gesprek. Ja. Neem dich der Vla ook met. Du nicht. Toen ik dadelijk nog een stuk, en snuffen dat ganze met. Ken Petra, daar hing ook een stuk met. Ja, ich denke, du Dus hast. is dat een kranke, zo wie we dat in Oh, Zundeveld zeggen. maar ja. Dat kan nog niet. Nee, dat Dankjewel. niet. Ja. Hallo Marianne. Hey, Annie, Welkom bij Rond dus met het Annie. dankjewel. Marianne, zou je zich willen voorstellen? Ja, ik ben Marianne Bruisten van den Berg. Ik ben geboren in Nieuwstad, geboren en getogen tot ik getrouwd ben. En toen ben ik hier in Echt gewoond en heb ik de mensen leren kennen. En ja, van de een komt dan maar eigenlijk. Ik heb 44 jaar op kapsalon gehad. Ik heb eerst word ik ambtenaar en die wordt toen in 1973 getrouwd en moest er nog stoppen met werken. Dat hoort toen voor de zie. En dan wordt de vrouw of kapster of pedicure of schoonheidsspecialiste. Nou, dan heb ik een kapsalon gehoord, bij ons in Hoes, en dat heb ik 44 jaar gedaan. En toen ik 42 jaar begon het weer te kriebelen. Dan ben ik gaan studeren. Dan heb ik 10 jaar gestudeerd, HAVO, HBO en toen op de Universiteit Utrecht. 3 jaar cultuur- en wetenschapsstudie. Dus dat kunt bij mijn wethouderschap als wethouder cultuur kunt dat wel heel goed van pas. Mooi. Trouwens, bij die andere opleiding ook. Ik heb eerst HAVO gedaan en dat ging goed. Ik denk, ja, nu heb ze een papiertje, leg het in de kast en dan heb ze niks. En toen ben ik hier naar het Connect College geweest. Wat is er nog voor Oostlu? Inmiddels 43. En ja, toen heb ik eigenlijk aangegooid en kan ik heel verder en zo. En dan ben ik bij cultureel maatschappelijke vorming in Zittertrecht gekomen op Fontis. En er zit een stuk jongerenwerk in, die doen ook jongerenwerk. En ik heb welzijn, ik heb jeugdzorg in de portefeuille. Ja, het kost niet beter opkomen als zo. Ja, maar je hebt ze er ook druk met, hè? Ja. Dat ze huur. Ja, ik heb ja. Ja. Ik heb best wel veel verschillende portefeuilles. Van speeltuinen tot kinderopvang tot ja, jeugdzorg vind ik het zwaarste. Cultuur is het leukste, natuurlijk. Ja. En toen ben ik 16 jaar ben ik gemeenteraadslid geweest. Die Democraten Echt Zusteren. En ja, toen waren we zo in de coalitie. Ja, dan was toen een wethouder. Oké. En dan is het wethouder. Schön. Ja. Dat is een ganze tijd, joh. Ja, dat is een hele tijd, ja. Marianne, moet ik dich nog vragen, wat is die passie? Of heb ze me dat net allemaal verteld? Wat is mijn passie? Ja, ik lees heel graag. Ik speel piano. Oh, nog ook meer heel dingen. graag. Ja, met de nooit panelen. En ja, eigenlijk interesseer ik me voor heel veel dingen. Kunst, cultuur. Maar lezen doe ik echt graag. Ik ben 5 dagen op vakantie geweest, ik heb 4 boeken gelezen. Schön. Maar wat zijn dat voor beuken? Nu, als ik op vakantie ga, zijn dat romans natuurlijk. Maar ja, ik moet van het werk goed, moet ik ook heel veel lezen, politieke stukken en zo. Dus, Ja, mooi. Marianne, du bist verteller bij het passieverhaal. En in totaal zijn er 3 vertellers. Wat is er de connectie tussen dich en dat passieverhaal en dat vertellen? Nou, vooral de Nieuwstad natuurlijk, hè. Mijn dorp, zo moet ik het maar zeggen. Dat trok me aan en was, ja, ik word er vrij vrij bij betrokken en toen kwam in staat voor zulke vertellers. Ja, ik heb 10 jaar bij de lokale omroep gedaan, dus ik heb best wel veel verteld. Ook interviews gehouden en schoon series opgenomen en zo. Dus ik ken wel vertellen, ja. En het paste vooral sowieso geweldig in het Limburgs, in het dialect. Ja, mooi Ja, gewoon direct kapot te wonen. Ik denk, Ja. dat is chic. Het dialect tussen Echt en Zuster, is er nog verschillen? Zo breed. Ja? Zo breed. Ik denk dat als iemand het echt veel lezen in een boek, dan kunnen ze niet wiezen. Het is allemaal met streepjes en met dubbelpuntjes en weer kallen. En nu is dat veel wakker, hè. Weer zeggen vuur en weer zeggen deur en weer zeggen neugen en hier zeggen ze neugen en deur en vuur en er staan er overal puntjes op, ja. Menige Nieuwstadter kent dit niet lezen. Ik kan het Nieuwstad. Ik kan nog veel Nieuwstad. Ja, en ik huur 4 in Nieuwstad, ja. Ja.
hartelijk toch nog dingen. Ja, en mijn kinderen wonen allebei in Nieuwstad, dus. Ja, leuk, hartstikke leuk. Hij woont in mijn ouders huis, dus. We zitten hier in het cultuurhuis van Edith Stein. Prachtig museum is erbij. We hebben dan hier in de cultuurzaal, ook nu gebouwd. Daar repeteren heel veel koren, harmonie en zo. En het is ook geregeld, gaat het door op de zondag. De gemeente organiseert u ook wel vrij veel, dus het wordt goed gebruikt. Marjan, wat prachtig heet die kamer. Had dat ook een naam? Dat is het Wonderkabinet. En ik vond dat zo apart om dat de kinderen op te zien niet. Want het is toch wel uniek voor de omgeving, denk ik. Ja, dit is echt prachtig. Nou, Marjan, dank je wel. Dat Heel je erg mee komt er dus bent gezeten. En dank je wel voor de rondleiding in deze kamer. Het wordt een bliksembezoek. Inderdaad. Maar binnenkort kom ik terug. Want ik heb er nu aan gesnoven. Ja, en dan laat ik toch ook boven het museum van de Vrouw. Oh ja, hier Dat laat is ook weer het waard. Ja. Schön. Zo, dat jullie zijn geweest. Ja, dankjewel Marjan. En ik vreug me op de les. Ja, schön. Met je wel.